in zicht, mannen. Ja, ik zie die stof. Pas op. Ja, Rogier. Achter. Ja, ik zie niks. Dag, overmaal in het Tirangala. Vuur houden! Rechterflank! 40! En goed op! Ja, rechter! Schiet! 500 meter rechts! Schiet terug! Verstaan, Sarge. Rechterflank is scoren. Weer voor en toe. Beweeg voor en toe. Gedom. Moet niet schieten in je moet niet. Flankeer links. Hou de formaat. Dorp is beveiligd. Beweeg aan. Verstaan. Dekking links. Schiet! Rechter weg, beweg! Rechter, hou je niet! Nu gaan we zoomen! Voor op een stukje, nee! Laat hier op een beste teken! Wil ik mooi voor de echte lijn! Vuur, zet je op daar! Begin nog wat! Vuur! Wil ik kom van rechts! Stel je aan op! Nog een paar hier. Nog een paar hier. Hoe ver nog zuid? Net aan. Ja, zuid toe. Niet ver.